Heb jij ook een huishouden waar meerdere personen in MS Teams werken? Dan ga ik je nu laten zien hoe je je ringtoon aan kan passen zodat je verwarring voorkomt. Je gaat rechtsbovenin naar jouw icoon en klik je vervolgens op Settings. Vervolgens klik je op Calls en kies je hier een andere ringtoon dan die persoon die jij in je huishouden hebt. Ik hoop dat je hier wat aan had. Check ook onze andere hacks.